Jojo mensen, knop de keren. Vandaag zijn we terug in de Minecraft World. En ik sta hier ook bij de trap. Ja, ik heb een plek gevonden voor de trap, jongens. Ik ben even geweest kijken. Uiteindelijk ga ik hier doorheen. Gaan we gewoon zo omhoog. En dan hebben we een soort extra trap hier zo. En dat ziet er best wel leuk uit, gok ik. Moet er even wat moois van maken natuurlijk. We komen dan hier gewoon boven in de trap. Dus dat doen we gewoon zoiets. Maar even kijken wat mooier is hoor. Ik denk dat hier dan upside down stairs komen. En dan laten we gewoon deze muur hier gewoon doorlopen zo, gok ik. Ik denk dat dat het allermooiste is in ieder geval zo. Dus gewoon ook een beetje niet te moeilijk, weet je wel. Gewoon simpel. We maken hier gewoon even een plekje en dan gaan we even met elkaar aanmaken. Dus doe het duimpje lekker omhoog. Ga er lekker voor zitten. En dan gaan we gewoon kijken wat er voor komen. Deze muur hier wordt daardoor wel een stuk dikker. Maar hij is hier op deze hoogte. Dus ik wil even kijken of we dit niet gewoon allemaal op één hoogte kunnen maken. Dat staat toch wat mooier. Dit is de oude hoogte, de nieuwe hoogte is dit. Het is gewoon één laag geworden, de muur. Ja, het is verschrikkelijk, maar waar. Dus dat ga ik even allemaal aanpassen. Dan gaan we even kijken of we hier gewoon de muur ietsjes kunnen afmaken. Gewoon even wat beter kunnen aanpassen. Even gewoon wat cooler kunnen maken. Dat is belangrijk. Oh wacht, deze muur kan hier blijven staan trouwens. Want hier ook komt uiteindelijk een muur gewoon helemaal. Zo, want hierachter loopt de achtbaan, zie ik. Dus deze muur blijft zo. Maar voor de rest dit bijvoorbeeld. Het kan allemaal gewoon deze hoogte worden zo. Daar hebben we helemaal niks voor nodig. Nee, helemaal niet. Zo, en als het goed is hebben we voldoende steen nu in de smelterij staan. Dus dat komt allemaal vanzelf goed. Even kijken hoor, laten we dit nog even weghakken. Kijk, dit zijn al die slabs wat ik bedoel van... Oh, kak. Nou, laten we deze slabs dan allemaal even oppakken. Kijk, hier zit de trein, die gaat omhoog. Waarom ik dit zo verzonnen heb toen en ik dacht dat het slim was, weet ik ook niet. Oké, dan komen we uiteindelijk hier ook en dan kunnen we de trap op weer. Zo. Toortje, ja, die staat er, mooi. Het is niet helemaal pikken donker daar wordt, zeg maar. Voor nu doe ik eventjes gewoon simpel hier een trapsgewijs muurtje zo. Dat is natuurlijk nog lang niet af, maar even voor de nood. Ja, want we willen natuurlijk wel zorgen dat hier in ieder geval de muur ook echt een muur wordt. Ja. En doen we dat met boomstammen of niet? Want we hebben daar, wordt de muur een stuk hoger. Die gaan we gewoon helemaal die hoogte maken. En hier hebben we nog een stuk lage muur. Ja. Weet je wat, ik leg even deze muur hier erin, zo. En dan kunnen we deze ook verlagen. Nou, dit zijn normale blokken. Nice. Nou, dat is eigenlijk zonde, maar wat ik hier net geplaatst heb, kan ik alweer gewoon weghalen. Omdat we eentje lager gaan. Ja. Maar het scheelt wel weer een hoop steen. Zo. Zo. Kijk eens even aan. Ja, dan moeten we hier even wat op verzinnen. Dat we dit in ieder geval even hoog hebben. Dus ja, we hebben nu dit hier zo. We moeten die bomen even weghalen. En de muur moet een bepaalde hoogte krijgen. Dus ik denk dat we hier sowieso nog eentje of zo gaan. Pof. Ja, oké. Okay. We komen hier boven. En dan doen we de rand hier zo bij deze muur. Die laten we dan wel gewoon hoog. Ik denk dat dat het beste is. Zo, dan hebben we in ieder geval wel een rand lopen. Dat we die niet zomaar uit kunnen vallen. Van het gebouw af kunnen vallen. Dat we wel een bepaalde bescherming hebben. We kunnen hier natuurlijk van alles in maken nog. Maar in ieder geval, we hebben hier dan een trap. En daar komen we omhoog. Zo. Dan heb ik die upside down stairs. Daar heb ik er één van. Dat is dan wel jammer. Dan moeten we er even een paar meer van maken. Dat is even belangrijk dat we er daar een paar van hebben. Ik dacht dat we die hier hadden staan, joh. Ben ik die gewoon kwijt? Heb ik weggehaald dan zeker? Heb ik die bij me? Ah, ik heb hem bij me. Oké, even kijken. Upside down stairs. Hoppatee. Hebben we er in ieder geval weer een aantal bij? De zaadje mag je houden. Die hoef ik niet te hebben. Kijk, dan komen we dus gewoon hier binnen. Ja, dat loopt op zich best wel makkelijk. En dan doen we gewoon hier paf, paf. Paf, paf. Paf, paf. En dan ben je boven. Dan hebben we gewoon een mooi vlakte hier, oh, waar we lekker kunnen lopen. Kijk, is dit te ondiep? Ja, dit voelt te ondiep. Dus doen we nog even twee hoger zo. Altijd wel een beetje in de hoogte werken, weet je wel. Maar het moet wel een beetje ook de muur afsluiten. Ja, dit is goed. Dit is goed te doen. Ja, dit is goed. Omdat we deze hier toch anders hebben nu, deze muur. Kunnen we deze hier wel even anders aanpassen? Dat laten we deze gewoon zo doorlopen. Hoe dacht je daarvan? Ja, we hebben die muur natuurlijk iets scheef erop staan. Maar vond ik achteraf ook wel weer leuk. Ik weet niet.
denk dat ik dat helemaal niet mooi vind. Ik hou dit wel gewoon even voor nu vlak. En dan kijken we wat we doen. Doen we het even zo. Hè? Doen we het eventjes zo. Klein detailtje, prima. Oké. We hebben hier best wel een grote, robuuste ruimte nu, vind ik. Als we hier zo lopen, denk ik van wow. Ja, wat moeten we hier eigenlijk allemaal zoeken zo? Wat gaan we ermee doen? Dat is een beetje de vraag. Gaan we daar deze kleuren in plaatsen en dan houtblok of zo? Net zoals we daar overal hebben gedaan. Wat ik persoonlijk denk ik het leukste vind en het mooiste. Dus gewoon zo. Ja, dan laat ik me even een hoekje zo. Zo, kijk. En dan hebben we deze komen hier tussen zo. Ik denk dat dat het leukste eruit ziet. Alleen ik denk dat we hem nog even een randje naar buiten maken. Want zoals je hier ziet, we hebben overal een trap op zijn kop. Dan steekt de muur wat uit. En daar bouwen we het. En dat hebben we hier nog niet gedaan. Dus daar zit ik me nou weer in te vergissen met dit bouwen. Ja, die kan op zich hier wel gewoon aangemaakt worden. Dat is geen probleem. Oké, dan hak ik hier wel eerst even het hout weg. Ah, man. Sorry voor deze stomme fout. Stupid fout. Oké. Okay. Hakken. Hoppa. Dan hebben we die upside down stairs gemaakt net. En daar hebben we er wel eventjes wat meer van nodig dan dit. Aangezien het ook donker wordt. Kijk, dit is jammer. We hebben hier net dat raam zitten. Dus we moeten dit raam ook gaan aanpassen. We komen op zoveel dingen terecht weer, jongen. Als je dit aan het maken bent eenmaal. Oké, deze kan in ieder geval weg nu. Ik kan wel even een bedje meenemen in principe. Want het is best wel een eindje lopen. En daarboven een bedje kan geen kwaad. Laten we even een bed maken. 1, 2, 3. En hout hebben we nog. Top. Zo. En leuk. Een ouderwets rood bedje. Man, oh man. Wat willen we nog meer? Dan kunnen we buiten ook even slapen. We hebben in ieder geval een plekje, weet je wel, daarboven ook. Om lekker te liggen. Het zal daar wel donker worden nu. Ik hoop dat er nog geen monsters spant. Nee, nog niet. Oké. Voor nu, hier. Zo. Lekker liggen. Jam. Perfect. Goedemorgen, de haan kraait. Voor nu moeten we er misschien gewoon maar even scheid aan hebben en gaan bouwen. En dan kunnen we straks wel kijken hoe we dit gaan oplossen, deze hoek. Oké? Ik plaats gewoon eens even hier dit stukje zo en dan gaan we kijken hoe we dat gaan oplossen. Alhoewel, is dit een uitstekend stuk? Nee, het moet. Het is geen andere mogelijkheid dan dat we het zo doen. Dit wordt onze muur en niet anders. Oké, komen er ook weer precies een paar tekort. Nou, die gaan we nog even maken. Zel, hop. Oh. Zo en dan zo. Hoppatee, kijk, perfect. Nou, ik ben zo blij dat dat nu niet meer valt ook als je bezig bent. Oh. Ik maak eventjes hier al een randje hoor. Want ik vertrouw het niet helemaal. Die gasten staan daar allemaal joh. Wauw. Oké, ik was heel even gefocust en stil daardoor. Sorry. Waar waren we mee bezig? Hier, kijk. Bam, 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 bam. Ah, komt die net niet uit. Ik vind dat zo jammer, hè. Daar hou ik zo niet van. Oh, dit vind ik zo lelijk. Ik zou dan bijna de hele muur nog gewoon eentje verplaatsen. Gewoon puur daarvoor. En dat ga ik ook doen ook. Het moet gewoon uitkomen. Dat is gewoon niet symmetrisch. Dat is gewoon niet mooi. Dus wat we gaan doen is dit weghalen. Zo, tot hier. En dan bouwen we hier opnieuw een muur. Dus hier komt nog een muurverlenging aan. Zo. En dan daaraan, hier komt de hele ritseltitsel. Oké? Ritseltitsel, ja. Mooi woord gedaan. Perfect. Past er goed bij. De gast staat hier in de buurt, of niet? Hij staat daar. Maar toch hoor je hem echt al praten. Oké, dus we hebben hier de stairs. Die komen dan hier. Hier. En hier. Kijk. Stuk beter. Stuk mooier. En nu komt hij gewoon mooi uit. En dan kunnen we gewoon rustig verder gaan. Perfect, we hebben alleen niet genoeg houtblokken, maar dat komt straks alweer. En deze plaatsen wij hier mooi tussen. Jawel, tussen. Ik vond dit zelf persoonlijk toen de tijd wel echt een mooi iets om te zien. Dus ik hoop dat het nu ook een beetje past. We moeten nu eventjes een eindje lopen om te kijken hoe het eruit ziet. En natuurlijk dit hier aanpassen, want
Kan nu net niet, dus we moeten die raam even wat smaller maken, verplaatsen. Geen monsters? Nee. Ik ben altijd bang voor monsters. Oké, nee, als we die muur gewoon daar naar beneden halen, dan ziet het er leuk uit. Moeten we even een vormpje maken natuurlijk. Kijken of we er wat leuks van kunnen maken, maar dat moet geen probleem zijn. Ik denk dat dat wel lach is. Dan ziet het er goed uit. En ja, dit gebouw staat op zich gewoon meer, alleen die poort staat schuin. Dus dan kunnen we niet heel erg aanpassen, tenzij we dit hele hoekje slopen. Dat is zonde, dus dat gaan we niet doen. Dus we gaan hier al eventjes gewoon zo mee door. Dat is wel leuk. Deze muur gaan we daar gewoon even naar beneden laten lopen. En natuurlijk even kijken hoe we dit kunnen aanpassen hier. Want dit is not really nice. I don't like it. Even kijken. Ja, dat wordt alweer een stuk saaier dan. Als we hier al één rij van maken. Maar ja, soms heb je geen andere keuze, jongens. Zo. Oké, upside down stair. Ja, dan weet je wat. En dan halen we deze hier weg. Zo. Ja. En deze halen we hier weg. En dan halen we deze hier weg. Ja. Dat ik het even allemaal goed doe. En maken we gewoon nog even een extra muur zo hiernaast. Ja, het is even niet anders. Ja, dat is dan nu 2 breed. Het is niet zo mooi als eerst. Het is allemaal wat minder mooi, maar op zich, het kan wel. Het zijn oplossingen die we moeten maken. En dan staat deze muur hier wel mooi aan. Dus weet je, het ene nadeel heeft weer zijn voordeel bij het andere. Dus dat is dan weer leuk. Ik bedoel, we hebben niks echt compleet. Hier loopt het ook anders dan daar. We zouden niet iets symmetrisch maken. Wel iets, maar niet te veel. Dus op zich lukt het ons. Ah, kak. Komt precies verkeerd. Even kijken hier zo hoor. Dan moeten we even wat bomen gaan hakken. Ik hoop alleen niet dat die clown daar nog loopt. Die clown en die vervelende acrobaat. Passie en Adriaan. Drommels, drommels, drommels. En nog eens drommels. Zo, dat was even mijn imitatie van de baron. Ik hoop dat hij gelukt is. Ik hoop dat het een beetje erop leek. Je vlugge jaapie kan ik dan weer niet. Ik weet niet of jullie nog Bas en Adriaan kijken. Vroeger, maar... Bas en Adriaan was vroeger een dingetje van mij. Ik kon wel lachen. We hadden videobanden. Sommigen van jullie kennen dat misschien niet eens. Maar videobanden zijn van die dikke dingen. Die doe je ergens in. En dan, het klinkt heel raar. En dan kun je video's kijken. Hetzelfde als een DVD of een video online kijken. Online bestond er niet. Ik weet nog wel dat ik mijn eerste liedje downloadde. Back in the days. Back in the days, jongens. Back in the days was ik een liedje aan het downloaden. En dat duurde mij gewoon even een kwartier. Gewoon een kwartier voor een liedje. Dat is natuurlijk al wel lang geleden. Maar toch, een kwartier lang wachten. Holy moly. En dat vonden we toen gewoon snel. Want daarvoor hadden we nog trager internet. Daar kon je eigenlijk gewoon bijna niks mee downloaden. Dat ging zo traag. Dus, maar het was ook vroeger heel normaal. Als je een internetpagina ging opladen. Dat het gewoon... ja, wat zou het zijn? Kijk... Gewoon een paar minuten even duurde. Computer opstarten duurde natuurlijk een paar minuten. Alles duurde een paar minuten. Dus dat is wel leuk. Tegenwoordig is alles gewoon zo snel. En we zijn gewoon verwend. En als het even één keer een paar seconden langer duurt. Dan zitten we te klagen. Maar vroeger was het echt gewoon heel normaal. En dan klaagt ook niemand ervoor. Dus dat is wel grappig. Gewoon klagen. Dat... Leuk dat we dat eigenlijk nu doen. Als het echt gewoon langer dan 20 seconden duurt. Best wel grappig. Oké, we kunnen hier nog iets leuks in maken. Kunnen een bepaalde vorm inbrengen. Ik denk dat het wel leuk is. Misschien een pixel art of zo. Ik weet zeker dat jullie zijn ook fan van pixel art soms. Dat vinden jullie wel leuk. Hier, dit is een mooie vlakke muur waar we misschien een creeper of zo op kunnen tekenen. Weet je wel? Shit. Springt er hier overheen. Kan net het hoofd van een creeper in. Ah, kom op. Spring eruit. Nou, we kunnen wel met wol of zo gewoon een beetje een creeper hoofd erin creëren. Ik heb nu even geen voorbeeldje, dus ik ga er niet aan beginnen. Of ik moet de creeper opvragen. Maar hij heeft een beetje zo'n raar hoofd. Zo, pup, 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 en dan 2 ogen. Dat is niet heel moeilijk. Dus dat kunnen we wel doen. Oké, dan alleen even nog dit weghalen zo. Zo, en dan zijn we bijna klaar, denk ik. We zouden die ramen helemaal naar beneden kunnen doortrekken. Want deze zit nu niet meer symmetrisch. Dus daar moeten we toch even wat aan gaan aandoen. Ik plaats hier nog 1 torch voor de zekerheid in. En dan kunnen we dit hele gebied afsluiten. Kijk eens even aan hoe perfect. Die laat ik gewoon in de muur zo. Of in het zand een beetje. Alleen die muur daar had ik niet gedaan. Gewoon, dat vond ik niet leuk. Oké, haal ik die even weg. En deze.
En dan halen we deze gewoon eventjes helemaal dicht. Ja, dat klinkt heel lullig, maar het valt mee hoe lullig het is hoor. We gaan nou gewoon hieronder. Snap je? Dan hebben we het gewoon symmetrisch. Wie lijkt die symmetriek hier om dit place? Oké, dus dit laten we echt eventjes helemaal zo lopen. Dus dit wordt echt eventjes allemaal nog steen. Wordt even een flink plateau hier hoor. Poepoe. Zo die weghalen. En dan deze nog weghalen. En dan zijn we er bijna. Ik heb nog 64 gelukkig. Oké, zo. En dan nog meer. Dus dat komt eigenlijk wel hartstikke goed. Dan kunnen we hem nog eentje laten zakken zelfs. Dus dat is wel nice. Zo, even dit een beetje realistisch maken. Zo, dan laten we deze nog even eentje zakken. Die pompoen moet echt weg. Ja, sorry pompoen, maar je zit in de weg. To the bottom, man. We started at the bottom. Zo, and now we're here. Pof, pof. Oké. Okay. Even kijken, wat kan ik hier nog doen? De stairs. We hebben er maar twee van, dus... moeten we eventjes nog even eentje maken. We hebben hier al gelukkig een crafting table. We hebben genoeg crafting tables overal staan. Maar crafting tables heb je ook zo vaak nodig. Dus ik zet ze ook altijd gewoon overal neer. Ik kan er gewoon één hoger, denk ik. Ik denk dat dat wel leuk is. Zo, eentje hoger nog. Ja, oké. En dan doen we er een toortje in het midden zo. Oké, dat is leuk. En dan plaatsen we hier ook even een paar toortjes zo. Ja, dan een beetje om het licht te houden hier ook. Dit is goed, dit is perfect. Dan hebben we gewoon hier wel wat meer een zijkant gecreëerd van het gebouw. Het ziet er goed uit, is goed robuust. Kunnen we misschien nog iets weer inmaken en zo. Want het is nog een flinke ruimte wat we daarin hebben zitten. Het is natuurlijk alleen hier een stukje trap, dus dit hele hoekje hebben we nog. Dan wil ik even iets verder weg kijken. Dus als ik even wat verder weg ga lopen. We hebben een mooi bed onder de brug staan daar nog altijd. Ja, ik weet zeker als we daar een creeperhoofd of zo in plaatsen dat het er wel leuk uitziet. Dan hebben we gewoon net even een detailtje in zitten. En dan ziet het er ook mooi uit. En dan laten we het daar oplopen gewoon langzaam. Dus die muur daar wordt wat hoger. We zitten daar natuurlijk ook op de berg. En er komt daar nog één torentje zo achter. Ja, ik denk dat we hier al wel wat cools hebben gefixt zo, jongens. We fixed the shizzle. Oké, moeten we wel gaan slapen. Ik ga dit keer even onder de brug slapen een keer. Dat is wel een keer lekker. Oké, onder de brug slapen, jongens. Kom op, laat die komen eens even slapen. Laat mij slapen. Thank you very much. Lekker slapen. Oké, als het goed zijn er nu geen monsters gespand. Dus kan ik gewoon rustig hierheen lopen. Zonder dat we echt aangevallen worden. Ik neem eventjes mijn schep mee. En we moeten even die blokken die we nog hebben hier. Gaan we eventjes mooi hier opmaken. Zo. Kijk, we hebben een aardig wat blokjes hier over. We hebben daar donkere blokken voor nodig of niet? Als ik het goed zag. Oké, kijk eens even aan. We maken namelijk gewoon die brug hier al stukje voor stukje telkens verder. En ik zat te denken, als ik nou gewoon elke keer in de aflevering... gewoon elke keer denk van, hey, weet je wat? Ik heb nu nog een paar minuten over. Kunnen we even een stukje erbij maken? Even de brug een stukje verlengen. Kan nooit kwaad. Want we hebben hier natuurlijk een dubbel stuk. En dan daarin tussen komt weer hout. Dus dan moeten we even zo verzinnen dat we genoeg overhouden. Oké, dat is top. Ik wil nu even aan de andere kant beginnen. Dit hebben we mooi breed gemaakt. Laten we maar monsters spannen. Maakt me nu nog niet zoveel uit. Oké. Nou, we gaan een beetje het beginstuk van dit hele ding gaan maken. Zo, dit gaan we even uitgraven zo. Pof, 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 pof. Moeten we zo meteen de toortjes op terugplaatsen. Dat is belangrijk dat we in ieder geval die toortjes hier hebben. Oh, niet te hoog bouwen jongens. Dat hoeft dan ook weer niet. Oké, ik ga denk ik gewoon eerst aan de buitenkant even verder. Gaan we even kijken waar we een beetje uit gaan komen. Dat is altijd leuk. We hebben in ieder geval de breedte van de brug af. We hoeven hem alleen maar in te vullen en pilaren onder te bouwen. Het pilaren onderbouwen wordt gewoon een soort systeem die we gaan verzinnen. Gewoon een niet te moeilijk iets. Gewoon makkelijke boogjes gaan we maken. Dat het gewoon op een duur echt vet eruit ziet. Dat je echt gewoon zo'n lange brug hebt lopen. Dat je denkt van, wow, dat is wel hard. Oké. Vieze vines. Hè, bah. Het lijkt wel Twitter hier. Ah. Oh. Dubbele steen. Pardon.
Hebben jullie ook Twitter? Maak even Twitter aan. Je kunt altijd op Twitter heel makkelijk communiceren. Kijk, het is niet dat ik op alle tweets antwoord, maar als je een beetje een nuttig iets vraagt, vind ik dat leuk. En op Facebook moet je me ook even volgen, dan moet je even plaatjes sturen. Op Twitter mag je ook plaatjes sturen, een soort memes. Zoals jij memes kan maken, gewoon een foto van mij pakken, stomme tekst erbij, weet je wel. Dat is wel lachen. Op Facebook zie je een paar voorbeelden staan. Als je dat een paar dagen terugscrollt, dan zie je dat wel staan. Dan ben ik even aan het zoeken voor een video. Lijkt me lachen gewoon voor een video. Dus als je die hebt, stuur dat sowieso eventjes naar me door. Dat vind ik altijd leuk. Oké, komen we weer een boompje tegen. Ja hoor, komen we weer een boompje tegen. Echt ook precies, hè. Moet er echt helemaal tussendoor. Zo. Die moeten we gewoon even weghakken. Oké. Zo. Hallo. Kijk eens even aan. Nou, we hebben nog 5 blokken, dus het is bijna op. Dat was alles alweer. Het gaat zo snel. Die blokken zijn eigenlijk ook zo snel op, joh. Dat is echt verschrikkelijk. We hebben slabs. Daar ga ik niet mee werken. Maar het is nog tot daar. Dus we zijn dan best wel aan eind. Dan moet deze 2 breed worden. Deze 2 breed worden. Nou, misschien moeten we binnenkort gewoon even mee aan de gang. Gewoon even kijken wat we van kunnen maken. En dan maken we gewoon een leuk bruggetje ervan. Wordt echt een gigantisch lange brug. Dat is niet normaal. Als het dan ook nog eens leuk eruit ziet, dan wordt het helemaal leuk. Oh, wat leuk. Ja, dat is lachen. Even kijken hoor. Hoe hadden we het dan hier gemaakt? Nog even, gewoon even een checkie, dubbel checkie. Ja, ik denk dat we de hele tijd gewoon zulke bogen moeten maken. Gewoon zoveel moeten overslaan, palen. Zoveel moeten overslaan, palen. Dan creëer je wel wat vets op afstand. Als we dan op afstand gaan kijken, dan ziet het er gaaf uit. Dat weet ik zeker. Je zit hier op die bergen natuurlijk een beetje. Maar ja, daar heb je geen bergen. Dus dan is het ook cool hoor. Dan gewoon zo, hup, boogjes, boogjes, boogjes. Dan zie je echt gewoon een gigantische brug. En in het echte leven heb je ook wel eens een gigantische brug. Hè? Dat ziet er nog best wel cool uit. Dus dat is wat wij gaan creëren. Naar een andere kingdom. Bam! Dit is natuurlijk de kingdom of weet ik veel wat. Daar hebben we een nieuwe kingdom. En dan daar komt ook nog weer wat, weet je wel. Zo maken we overal alles. En verbinden we alles met bepaalde bruggen. Coole dingen allemaal. Dat is wel lachen. Okay, even kijken hoor. Even kijken hoe het daar gaat met alles. We zijn er al zo lang niet geweest. Even toch om het hoekje kijken. Even kijken of alles goed zit. Hallo jongens, is alles goed met jullie? Ja? Oké. Ja, we gaan beginnen binnenkort een keer beginnen met de toren daar hoor. Maken we die even af en dan gaan we er een punt op maken zo. Oh, wordt moeilijk die punt. Ik zit er echt over in. Dat is altijd zo moeilijk. Je maakt zo snel fout met zo'n punt kap maken. Dus dat wordt echt geconcentreerd werk. Ik ben al blij dat we tot zover zijn gekomen en nu komt het moeilijkste. Wish me luck, oké. In ieder geval mensen, doe het duimpje omhoog. En dan zie ik je allemaal snel mogelijk bij een volgende video. We hebben mooi een stukje muur erbij gemaakt. I like it. Doe het duimpje omhoog. Tot de volgende keer. Yo-yo. Yo-yo. Bedankt allemaal voor het kijken. Vergeet niet te abonneren natuurlijk als je het leuk vond. En het duimpje omhoog te doen. Als je merchandise wil, link daarvan staat in de beschrijving. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Yo-yo. Yo-yo.